Met NPS-parlementariër Patricia Etnel spraken wij over een aantal dringende zaken, een aantal actuele onderwerpen in de gemeenschap. Wij voeren nu naar dit vraaggesprek met parlementariër van de NPS, Patricia Etnel. Er zijn wat ministers die nu uit zichzelf willen bedanken en anderen die bedankt zijn geworden. Hoe kijkt u hier tegenaan? Is een trieste ontwikkeling. Het is een echte trieste ontwikkeling. Als we kijken naar het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij, dan zou zo'n ministerie eigenlijk de nummer 1 ministerie moeten zijn. Want als zij voedselschuur zouden moeten worden, of tenminste als wij het land zouden moeten zijn of moeten worden die eigenlijk het Caribisch gebied zou moeten veroveren met alle landbouwproducten, met alle producten die vanuit de landbouw verwerkt moeten worden, dan zou het ministerie van LVV nummer 1 zijn. Maar dat is het niet. Als we zien wat er gebeurt met landbouw, dan zeg ik van dit gaat niet de goede kant op. Onze rijstsector kunnen we niet eens, kan deze regering niet eens staande houden. Toch? En dan hoor je steeds hier fabeltjes van ja, het gaat goed binnen de rijstsector. Het gaat niet goed. Het gaat niet goed binnen de rijstsector. En we weten het. We hoeven niet te zeggen het gaat goed. We hebben geen plan. Niet eens een blauwdruk van dit is waar we naartoe willen gaan met onze rijstsector. Het wankelt van alle kanten. Toch? Subsidievraagstuk is iets dat nooit goed is opgelost na regering Bouterse 1 en 2. Het is nooit goed opgelost. We weten niet eens hoe het allemaal gaat met die hele subsidie. Dat hele ding van Petrocaribe is ook niet duidelijk meer. Welke richting we opgaan. We zitten met problemen binnen de rijstsector die niet zijn opgelost. Dan denken we aan de cacaovelden. We denken aan de kokosvelden. We denken aan de omevelden. Omevelden omeveld. Mi vergeet alle de veld nemen. Maar omeveld, citrusveld. Waar zijn ze? Waar? Niet eens wat chief kan meter. Mi kan tak dat mi kan joppen en gaan voeten. Niet eens dat is er. Niet eens. Toch? En dan denk je bij jezelf van dan wil jij landbouw ontwikkelen. Veeteelt. Laten we kijken wat er gebeurt met onze runderteelt. Laten we kijken met onze varkensteelt. Laten we met onze kippenteelt. Laten we kijken wat er daar gebeurt. Er zijn wetten hier aangenomen om die kippenteelt tot ontwikkeling te brengen. Daarom met dat we kunnen hier duizenden wetten aannemen. Want de voorzitter van het parlement, mi bouwen gewoon race aan. Dat we gewoon in een geschiedenisboek. Like voorzitter zat ik de morgen voerwetten aan. Maar aan een wet is er kondre. Na een beleid, na een wet samen is er kondre. Want als je beleid een soep is, dan heb je wetten gewoon als papieren tijgers. En dat zien we binnen de veeteeltsector. De kippenteelt, er zou zoveel gebeuren. Kijken. Want begin labokong, laboratorium. Is doe wakti. Dan willen we niet praten over de visserij. We praten al bijna een jaar over de trawlers. En dan nu zien we de happy man, they call him the president. Gaat hij nu zeggen, die trawlers gaan nu weg. Dus ik denk bij mezelf, wat voor poppenkast is dit? Wat is dit nou? Dus al die tijd, waar was die president? Waar was hij? Dus wist hij niet dat het probleem zo groot was? Wist hij het niet? Dus soms denk ik bij mezelf van, is dit een poppenkast? Dit is toch belachelijk? Dus je dat probleem ja. Tijdens algemene politieke beschouwing. Moties worden hier besproken over deze kwestie. Een hele vergadering alleen over de visserij. En nu pas na bijna een jaar, 2 jaar eigenlijk. Ga je zeggen die trawlers gaan nu weg, hè? Suma jana a clown.
Ik stond er helemaal versteld van. Ik dacht, wow, gebeurt dat in het land? Terwijl de problemen binnen de visserijsector heel groot zijn. Het gaat niet alleen de trawlers zijn een vraagpunt, maar het gaat ook om die hele sector. Waar gaan we naartoe? Wat willen we bereiken met de sector? Visserij, wat willen we? We zouden dat van de bootvergunningen bespreken. Alles zou worden aangehouden, alles zou worden bekeken, alles zou beter gaan. De man botagi, hey, we are watching. Huh? Next uneshi. Mijn grandma bodu zo. Ik zie niks. Niks zie ik gebeuren. Het zijn allemaal takjes. Takjes en takjes. En dat is een hele trieste ontwikkeling. Wat er nu gaande is. En wanneer je dit alles ziet en je kijkt ernaar. Dan denk je bij jezelf van, hé. Beseffen deze mensen wel, deze leiders die nu aanzitten, deze regering, Bouterse en zijn team, waar ze het volk naartoe willen brengen. Want zoals het er nu uitziet, en dat al 9 jaar hoor. Tenminste, vanaf 2015 ben ik in het parlement. De problemen worden niet minder. Ze worden alsmaar meer en meer en meer. En dat is triest. Heeft het zin om nieuwe ministers te benoemen, gelet op de periode naar mei 2020? We moeten niet vergeten dat de president bij de laatste reshuffling had aangegeven. Er komt geen reshuffling meer. Het is de laatste, de mensen gaan blijven. Ja, het zou zo'n winnend team zijn. Yes, hiermee gaat hij de verkiezingen winnen. Om ergens vorig jaar te horen dat hij nog een ander team boven de ministers heeft gezet. Want hij zegt, die moeten de ministers gaan begeleiden. Dus hij heeft nu een ander team gezet die de ministers moet begeleiden. Dus wanneer je dat alles ziet, dan denk je van, heeft die man wel begrepen waar hij naartoe wil gaan? Wanneer jij, het is net leuk wat voetbalwedstrijd toch? Je pleit een voetbalwedstrijd dat je een 11-tal, maar alle jaren je change dus maar in een 11-tal. Alle jaren. Dat wil zeggen, dat je hebt no know-how van je moet go win een play toch? Want if alle jaren je verandert is maar in je voetbalteam, dat was dat je captain na een probleem. Toch wanneer ik kijk naar de manier waarop deze president het land heeft bestuurd de afgelopen 9 jaren. Dat zien we bijvoorbeeld, een ministerie van Onderwijs heeft 4 ministers gekend in 9 jaren. 4. Het is een verschrikking hoor. 4 ministers. Van jou kan jouw onderwijsministerie gaan naar dat ontwikkeling. Nooit in het jaar en ga hier. Nooit in het jaar en ga naar moro hier pressie, wat hogere hoogte. En ook leuk. En dan zien we dit. Het is erg. Wanneer we kijken naar ROGB. Toch? We hebben ook 2 ministers gekend. Maar ROGB is gewoon een verschrikking wat er daar gebeurt. Is erg. Het beleid op ROGB. Boy. Gewoon. Je denkt van Migado. Hoe is dit mogelijk? Moet dat ministerie opgedoekt worden? Het gaat niet om het ministerie. Het gaat om het beleid. Het gaat erom, politiek moet met zijn vingers afblijven van grondzaken. Toch? Ik vind dat het niet zo kan zijn dat mensen 20 jaren, 10 jaren, 15 jaren en andere 40 jaren moeten wachten op een stuk grond. Het kan niet zo zijn dat mensen wel verzoekschriften moeten hebben voor een stuk grond, maar anderen hebben geen verzoekschrift nodig. Het komt gewoon vanzelf. Het kan niet zo zijn. Mensen worden niet eens begeleid in het krijgen van een stuk grond. Als je steeds doordraait naar ROGB, de manchiu, dus man sapsadem tegen gewoon, er is geen grond. Er is totaal geen zicht op het gebeuren. Er moet goed beleid gemaakt worden. ROGB, de basis van grondbeleid, is perfect.
Zoals het is uitgezet, is het goed. Wat je moet doen, is beleid erop maken. Er is genoeg grond in Suriname. Er is genoeg, alle districten bij elkaar. Gronde. Wat je moet doen als regering, is die dingen tot ontwikkeling brengen. En je moet ontwikkeling brengen naar de districten toe, zodat de mensen ook kunnen gaan leren dat ze niet alleen in Paramaribo hoeven te blijven. Maar ze kunnen ook in Kommerwijnen, ook in Marowijnen, ook in Sipaliwini, ook in Brokopondo, Para. Maar je moet die dingen tot ontwikkeling brengen. Je moet het tot ontwikkeling brengen, anders gaan die mensen niet in die districten, niet in verre districten willen gaan wonen. Dus wanneer je kijkt naar al deze zaken, dan zeg je van, niet ROGB is het probleem, maar het beleid is het probleem en politieke hebzucht, greedy voor grond, ik wil 100 lappen en 30.000 lappen grond hebben. Het kan niet. De apport die volgt, als massa moest abba grond, en begin je een piece grond. Toch? Het lijkt alsof wanneer die ene burger die dat heel erg nodig heeft, die moet smeken. Maar wanneer je een of ander politieke machtig persoon bent, dan kom je daar en dan kan je 30 lappen grond krijgen. 35 hectare, 60 hectare, 1000 hectare. Ano kan. Het gaat niet in Suriname. Het kan niet dat dit soort dingen gebeuren. Was dat de minister van dat ministerie haar portefeuille ter beschikking heeft gesteld aan de president? Is dat een wijs besluit na alle druk die op haar is komen te staan? Sowieso is het een wijs besluit. En ik ben van mening dat wanneer ik kijk naar de positie van de minister of ex-minister, ik weet niet, de president heeft intussen de ontslag geaccepteerd of aanvaard, dan kan je zeggen dat ze heeft een wijs besluit genomen om te zeggen van laat me bedanken, want het was gewoon triest dat je moet zien dat een minister zegt, of tenminste toen ze DC was, gewoon 35 hectare grond naar voor zichzelf opteert, weet je, en zegt van is voor mij 35 hectare zogenaamd in een stichting en ten behoeve van de zoon. Nee, dat soort dingen kunnen niet. En dan hoor je die andere schandalen met betrekking tot percelen die ze zelf heeft voor zichzelf heeft genomen toen ze minister was. Dus wanneer je dat soort ontwikkelingen ziet en je hoort deze dingen, dan zeg je van, hé, wat dat groesting, dit kan niet. Maar het volk, mevrouw Etnel, vraagt zich af, nu ze bedankt heeft, betekent dat automatisch dat het onderzoek daarmee ook stopt? Of moet het onderzoek komen naar haar handelingen? Sowieso moet het onderzoek doorgaan. En als je mij vraagt, alles wat ze onrechtmatig heeft gehad, en in mijn ogen 35 hectare grond is te veel, afpakken.